Ja, het mooie van de Friese spreektaal heb ik altijd gevonden, dat is, er komen een paar constructies, manieren in voor, dat hebben wij alleenig. Dat kom je in de gewone spreektaal gewoon zien. Het is net zo uit te zetten, 1, 2, 3 naar het Nederlands. Hier op een Friese academie hebben ze zulke dingen altijd heel goed in kaart. En het aparte is, in het onderwijs, in de literatuur, in de romans, kom je die mooie manieren van zezen die wij hebben eigenlijk net zien. Dat heb ik bezocht in mijn oerzetting, dus zo volle mogelijk wel een plakje te jan. Maar een van die dingen is dat je zegt, nou, dat is die en die, ik werd te zeuren. Dat betekent, die en die zit zo in elkaar dat het bij hem is dat hij, nou ja, wel eens een keer zeurt. Diezelfde constructie die broekt Bjembut nou in een van de dichtriegels die er betinkt in deel 2. Inten uit Ierde, oud als bergen, wiet te woud zien, vetter te drinken. En hongerig als jagers, de hobbits bijen, het luids in de volsen, de liedse leu.